Welkom op de campus Veilig en Gezonde Voeding in Venlo. U bent hier nu bij MyFood. Wij houden ons bezig met uw gezondheid en dat doen wij met groente- en fruitmengsels. Ja, wij kijken natuurlijk in de regio wat voor groente en fruit is daar aanwezig en wat is de kwaliteit. Nou goed, en dan zien wij gewoon dat we de beste kwaliteit hier in de regio hebben. Dus waarom zou je dan verder gaan zoeken? We staan hier nu voor het apparaat en de kuttermenger. We gooien ons groente en fruit, dus gooien we hierin. Dan blenderen wij ongeveer een minuut tot 2 minuten. En dan heb je dus een groente-fruitmengsel op basis van 250 gram die in de flesjes zit. Nou, wat jullie hier zien is een aantal flesjes van MyFood, de Joyce's waar we het al eerder over gehad hadden. Nou, hier heb je bijvoorbeeld een Red Food Mix. Nou, hier hebben we de meest uitgebreide, de Veggie Food Mix. 12 groente- en fruitsoorten. In zo'n flesje zit 250 gram. En als je dat opdrinkt, heb je 250 gram groente en fruit binnen. Het bewijs dat het werkt, dat heeft natuurlijk de Universiteit Maastricht gedaan. Die heeft een heel onderzoek gedaan van 3 jaar lang met 200 mensen en 150 resultaten. Wat voor effect heeft dat op je gezondheid richting diabetes type 2, ouderdomssuiker, hart- en vaatziekten en het krijgen van kanker? Nou, wat er eigenlijk uit is gekomen is dat wij zagen dat je weerstand richting een aantal van deze ziektes enorm toeneemt. Nou, ik denk dat ik nu al voldoende gepraat heb en dat we nu aan het stuk komen van hoe smaakt het eigenlijk? Ik vind het lekker. Het is een beetje een lekkere, koude, frisse smaak in de mond. Dit zou ik wel heel goed kunnen drinken. Ja, tomatensap vind ik zelf wel heel erg lekker. Het smaakt goed, het smaakt echt heel puur. Ja. Is het dan fijn om te weten dat het ook nog gezond is? Oh, dat maakt het helemaal compleet.